Het is het feest van het licht. Dat is het gewoon. En dat kun je zo uiten. Dat is voor mij het belangrijkste. Every child, every boy and girl wants to fly in the sky, want to feel the swirl around them as snowflakes falling down. Dat begint in februari, maart al. Ik heb het hele jaar in de kop. Ja? Ja, ergens is het een beetje van een gekke. Ja. Nou, maar ja, ik weet niet. Ik vind het zo mooi om de mensen wat zien te letten, wat blijdschap mee te gaan. Ja, dat ze genieten kennen. Ja, dat vind ik prachtig. Ding dong, ding dong, ding dong. It's Christmas, Merry Christmas. Ding dong, ding dong, ding dong. Toen wie ik van Sint-Wurger. En dan tussen de middag, je bollen hij binnen een kwartier, 20 minuten op. En dan september en oktober, ik denk, nou, ik ga eens even naar het tuincentrum, eens even zien. Als er wat leuks is. Nou, en zo is dat aan het rollen gaan. Maar gewoon eerst een heel iets beetje in denk je in de tuin. Het waren twee draaidenkjes erbij. Nou, dan weer eens wat. Ja, en zo groeide dat helemaal uit. Zo, omdat mijn vrouw invalide was, ik kon nooit 4 bij Hawaii. Dus ik kon dat mooi boeten van, het knap waar weer. En dan wie ik ermee aan het prutsen. Against the cold around them, it's winter everywhere. Wanneer begin je dan met het opzetten van het spul? Nou, dat wie ik van hier wat let mee. Oh. Maar meestal begin oktober, Ja. dan begin ik al boeten te zetten. Het stroomt dan net op, ja? Oké. Nee, dat absoluut niet. Dat heb ik nou de laatste ik doe het altijd op 6 december. Maar ik heb nou zijn, ik doe het op 1 december. Ik heb de buurvrouw gevraagd dat ik een broeken mocht. En dat vond ze goed, maar ze zei, maar ik wel wat luchtjes hebben daar. Nou, ik zei, dat komt wel goed. Ik ga dus een speciaal hok achter de garage maken om mijn kriegspul op te bergen. Alleen hier in bergen, dat ik heb mijn schoonzoon, die had een bokzacht in Leeuwarden en die had een aanhangwijn en die had het spul er van het vader hierheen gebracht. En de juist had hij het hier weer gebracht. Nou, en ik ben hier nou weer man mee aan het prutsen. Ik heb alweer ideeën voor volgend jaar. Ja? Nou, die twee zwaan, daar zitten warmwitte lichtjes in. Oh. Maar alles is allemaal koudwit. Dus ik wil die zwaan, die ging ik ombouwen met koudwit. Maar dat wil ik ook echt per se transparant snoer voor hebben. En die heb ik nou al besteld. Ja. En die krijgt nou morgen krijgt die binnen. Ik denk, dan heb ik dat maar. Maar hoe lang ben je hier nou in dit tehuis? Goed rijden hier. Oké. En mijn vrouw is oorlog stoon in juni. Hier vrouw ook het virus? Die voelt ik mooi. Ja, zeker. Ja. Ja, zij bemoeide zich er eigenlijk nooit mee. En alleen maar, dat is te duur, dat is te duur. Ja. Maar de kamer te wel. Ik kom meestal misschien wel vertrouwdrukken. Ja. Wat vinden de mensen ervan in het tehuis? Die leven hier vreselijk leuk mee. Want elke dag, smiddags als daarheen is te eten, nou, hoe lijkt het ermee en is het al on? Er is hier in je west aan de door die zei, mag ik een keer met mijn man komen? Via de door, want die kan niet meer zo goed rennen. En dan gaan ze even boeten zien. Ik zeg, altijd een kleer, altijd een welkom. Jo, jij hebt wel eens vaker mensen die bepaalde hobby's hebben en daar drogen ze wat in terug. Nou, ik weet wat het is. Ja, echt hier. Christmas, Merry Christmas.